Ja. Ik wil beginnen met een gedicht over Hellevoetsluis, omdat dat er eigenlijk een beetje bij hoort. En weten jullie wat het Prinsenhuis is? Dat heet nu Gemeentehuis. En ik ga vertellen hoe oud het was en wat de mensen allemaal niet in dat huis gedaan hebben. Ja? Prinsenhuis. Prinsenhuis, o Prinsenhuis. Je staat daar nu al eeuwen. Wie gaf jou toch je mooie vorm? Wil jij het van je daken schreeuwen? Jij bent de enige die het weet. Van hoe en wat en van wanneer. Wij met z'n allen weten het niet meer. Jij bent al oud en wij zijn nog jong. We weten dat je van de Staten was. En logement van de admiraliteit. En je werd landhuis genoemd en admiraliteitshuis. En in de Franse tijd werd je rijkseigendom en kreeg je weer een nieuwe naam. Rijkshuis. Daarna werd je arsenaal van de artillerie. En toevluchtsoord voor de marineambtenaar. Gedeeltelijk werd je weer logement. Ja, je bent iemand die heel veel papaheimers kent. En toen heeft het je pijn gedaan, hebben ze in jou aan belastinginning gedaan. Veel tijd om daarvan te bekomen kreeg je niet. Het werd 1940. En voor je het wist, was het geschied. De Duitsers, ze trokken bij je in. Nog erger voor je, lijkt me zo. Had je leven nog wel zin? Of bleken dat ook maar gewoon mensen die elke nacht naar bed toe gaan en iedere morgen weer gewoon? Juist. Je was intussen van de domeinen en die wilde je niet meer. Gelukkig een kans voor Hellevoet. Ze hielden voet bij stuk. De provincie kon daar geen stokje voor steken. De gemeente kent het spel, dat is gebleken. En je naam werd Raadhuis. En er werden raden in je geplaatst. Wij mensen houden van verandering. Dat geeft verbetering, zegt men. Nu is je naam Gemeentehuis. Je bent nu openbaar. En daarmee wil men nu zeggen, we hebben alles prima voor elkaar. Je bent nu van iedereen een beetje. En we zijn eigenlijk best wel trots op jou. Dat wou ik even zeggen, Leven. In Hellevoetsluis. In Hellevoetsluis is het pluis. Zijn vesting is kloek als een kluis. Zijn haven ligt slim na een sluis. Zijn vrouwen zijn stralend en struis. Echt, het is pluis in Hellevoetsluis. Ook de lichte gedichtjes hebben zware thema's. De eerste heet Bedrog. Een droom voor drie. Mijn liefje schreeuwt naar mij. Ik heb haar breed bedrogen met Jantine, een bloedmooie blondine. Ze krijst en tranen stromen, ze weet het zeker. Ze zag het met haar eigen ogen vannacht nog in haar dromen. Maar ik zweer u, het is niet waar. Nooit ben ik tot Jantine gekomen. Ook ik ken haar slechts uit mijn dromen. De volgende gaat over onheil dat je jezelf kunt aandoen. Stationsrestauratie. S'avonds in de restauratie zie ik lege mensen in terlicht staan. De dag is al vergaan. Ik drink koffie, hoor flarden van gesprekken aan. Heeft u suiker? Nee hoor, dit is een heroïnespuit. En buiten fluit de conducteur een late trein de avond uit. Dus het voorlaatste gedichtje, dit gaat over de aanvaarding van de dood. En dat is naar aanleiding van mijn schoonmoeder die zei, ik kan er niet meer voor jullie zijn tegen haar kinderen, want zoals ze ziet. En die heeft euthanasie toegepast. Na de aanzegging. Nu zie ik de wereld door een wijkend venster. Ik laat een u, die nog historie schrijft. Uw leven, vrienden en geliefden, leef ik niet meer mee. Uw stemmen vervagen, ver van mij. De afstand wordt te groot. Ik zweef in een kokon van medicijn. Reeds passeert mijn schaduw de allerlaatste lijn. Dag.
En tot slot het laatste gedicht, en dat gaat over het ultieme sterven, het uitsterven. Niet in de zin van laten wij het sterven gaan, maar gewoon een hele soort die weg gaat. Sorry. Dodo. De dodo is een vogel die bestaat niet meer. Lange tijd geleden al liet hij zijn laatste veer. Met de dodo ging een muzikaal genie verloren. De mooiste zanger ooit laat nooit meer van zich horen. Deze maestro zong behalve do en do met warme groet. Ook de re, de mi, de fa, de sol, de la en de si heel goed. Zoals de dodo zong, zong er geen. Met hem ging de allergrootste heen. Vandaag de dag blijft het voor ons allemaal een beetje behelpen met de nachtegaal. En dan over een paard die iets heel bijzonders gaat doen. Die mama wordt. En hij heet Ripley. Ze loopt te grazen in haar domein. Vreedzaam en lieflijk. Koppig. Een enkele keer neemt ze in galop de benen. Daverend rond ze de scherpste hoeken van de wei. Klein en kwetsbaar kwamen ze toch brutaal even snuffelen aan haar lange benen. En ze roken de liefde die haar omstraalde met ongekende kracht. En ze namen bezit van haar. Zo werd ze moeder van 4 geitjes. Die nu hondsbrutaal van haar profiteren. Haar van top tot teen besmeuren met hun poten. Als ze ligt in de wei. Razend vlug op haar rug en vrolijk mekkerend weer terug naar het natte gras.